Goeiedag en welkom op ReVibes. Mijn naam is Angelique. Zometeen een nieuwe liefdesreading voor het teken van stier. Lieve stier, ik hoop dat het goed met je gaat. Kijk ook je maan, ascendant en je Venus teken. Laat los als het niet past. Kijk eventueel mijn andere readings. Iedereen wil ik ook bedanken natuurlijk voor de lieve berichtjes en de likes. En ik ben super dankbaar met jullie, want jullie ondersteunen mij. Dus daar ben ik echt blij mee. Wil je een persoonlijke reading? Ga dan naar www.revives. Dat staat onder in de beschrijving. En ik ben ook actief op TikTok. Dus ben je daar zelf ook actief? Lijkt het je leuk om mij daar ook te volgen? Graag. Want bij 1000 abonnees, ik ben op de helft bijna, kan ik live gaan. Dus hoe leuk is dat? Dus dan kan ik wat meer in contact komen ook met jullie. Of met jou. Eventueel. Dus wil je dat doen? Ga dan naar ReVibes met 3S'en. Ga eens kijken wat ik ook van dit deck mag ontvangen. Oeps. Rechtvaardiging. Rechtvaardig. Oké, dus er is iets misschien wat uitgebalanceerd mag worden. Ik zie dat een kaart als justice eigenlijk. Dus er is ergens iets waarin rechtvaardigheid komt. Ik zie iemand, een uil zie ik, dus wijsheid. Oké, dus iets wat rechtvaardig mag zijn en innerlijk beter. Dus waarschijnlijk weet je bepaalde dingen wel. En naar zee, dus je mag waarschijnlijk ook oude emoties gaan loslaten. Oké. Nu gaan we de verdieping in met het tarot. Oké, dat is jullie energie, de koningin van pentakels. Maar het kan dus een uitdaging zijn, deze energie. Om jezelf te nurturen, geduld te hebben in een bepaalde situatie. Misschien ben je soms wat materialistisch. Ik hoop dat gesproken te hebben. De koningin of de vier van munten. Iemand houdt zijn hart vast. Iemand opent zich niet. Dit kan jouw energie zijn of van een persoon. Let wel. De rollen kunnen vice versa zijn. De doodkaart. Oké, transformatie. Er is ergens een eind in geweest. Maar tevens een wedergeboorte. Dat nou een wedergeboorte is met een connectie of een wedergeboorte met jezelf. De 7 van staven zegt iets over jezelf. Ja, met deze energie heb ik het meer dat je jezelf meer mag gronden. Dus meer dicht bij jezelf blijven. Ook al is er verweer van buitenaf, is wat ik zie. Dus jezelf echt gronden. En een aantal chakras misschien ook mag gaan opschonen. De ridder van pentakels. Oké, stabiliteit, slow movement. Dus misschien mag je het rustig aandoen. Of is er iets waarbij iemand er op je pad komt die stabiliteit gaat geven. Of je bent zelf degene die stabiliteit in je leven mag gaan neerzetten. Met de 7 van cups. Oké, we kunnen in de nabije toekomst kunnen er wat opties op je pad komen. Of er is een persoon die meerdere opties heeft. Of illusies. Of ik niet goed een keuze kan maken. Ik zag nog de maanden kunnen misschien bepaalde geheimen spelen ergens in. Oeps. Ja, de 2 van bekers. Wauw. Ook weer eigenlijk een keuze of we samenkomen. Oké, dus misschien zit iemand te twijfelen om weer samen te komen met je. Of je bent het zelf. In ieder geval heerst er iets waarbij je geduld mag gaan opbrengen. Ik heb hier nog, wauw, de hoge priester, jullie energie, de gematigheid. Echt rechtvaardig en gematigheid. En de koning van munten. Oké, nieuwe cycle zie ik nog. Wat ik hierbij voel is dat je echt een balans in je onderbewustzijn. Voel je al dat je ergens een balans in mag creëren. Zie je de koning en de koning van cups. Dat kan dus met een connectie of een huwelijk te maken hebben. Misschien zijn er bepaalde issues. Kan voor sommigen zijn hoor, hoeft niet voor iedereen. Maar waar een soort van, balans in nodig is, kan ook te maken hebben met een spirituele connectie die in jou heerst. Ook met misschien een aarde-energie. Stier, stem ook maagd. Wauw, ik heb hier de aas van cups, de ridder van zwaarden en de empress of de keizerin. De keizerin en ik heb hier de hoge priester. Oké. Dit is een kaart. Dit zijn kaarten waarin iemand waarschijnlijk in je leven wil rushen. Iemand ziet jou als een divine feminine of masculine. Kan natuurlijk ook. En iemand wil zijn hart geven. Of jij bent de energie dat jij jezelf meer mag gaan nurturen. Dat je daar op zich wel mee bezig bent, maar soms een beetje uit balans bent. En met iets moet matigen.
Dat kan voor iedereen verschillend zijn. Ik ga het niet allemaal opnoemen, maar dat weet je waarschijnlijk voor jezelf wat dat zal zijn. In ieder geval zie ik een nieuwe kans op, maar het kan ook betekenen dat jij een energie mag gaan aannemen, dat je meer voor jezelf mag gaan kiezen. Meer de liefde aan jezelf mag geven. Zie je meer gronden, je meer misschien afsluiten in je bubbel en iets afsluiten waarbij jij straks misschien toch een keuze krijgt om te kiezen ergens in. Een hart over verstand keuze om dus eigenlijk een nieuwe cycle te starten. Wat mag ik weten over de koningin van... Ja, de koningin van zwaarden op de koningin van pentakels. Heb jij een keuze? Is er iets geweest waarbij jij een einde hebt? Dus het kan zijn dat je misschien gescheiden bent. Of misschien komt er een scheiding aan. Met rechtvaardigheid kan dat wel een scheiding betekenen. Hoeft niet voor iedereen, maar ik zie natuurlijk een dood. Dus het kan zijn dat jij bepaalde keuzes gaat maken of je vindt het lastig, ja. Dan heb ik hier de duivel. Het kan zijn of je bent overmatig aan het denken, drinken, bang voor verlies, noem het maar. Of je zit aan een codependency, of ja, te veel iets doen. Dan ook alcohol, seks, noem het maar. Ik zie hier de victory, of de peets van staven. Dus het kan iets zijn waarbij jij jezelf mag gaan laten zien, een nieuw pad in mag gaan. Maar je vindt het lastig, dus je mag bepaalde knopen gaan doorhakken voor jezelf. Want je weer een nieuw cycle ingaan. Want je bent iets, een plannetje aan het bedenken. Oeps. De koning van staven, daar heb je met zijn vuurtje. Ja, de koning van staven. Kan zijn dat die persoon zich heeft afgesloten van je. Kan een ram, leeuw, booschutter zijn. Of jij hebt je afgesloten van de persoon. Maar die persoon heeft iets in zijn smiezen. Die heeft een vuurtje. Die wil op avontuur. Die is charismatisch. Als hij iets wil, dan gaat hij ervoor. En dan is er geen ontkomen meer aan. De judgment. Daar heb je de gerechtvaardigheid. Een bevrijding. Dus het kan zijn dat je een bevrijding hebt gevonden. Dat er een samenkomen was, maar dat er tevens misschien een beetje sneaky gedrag was. De judgment kan ook staan voor iets vernieuwen. Een bevrijding vinden in een situatie. Wat mag ik weten over die doodkaart die hier ligt? Oeps. De kracht, oké, wauw. Infinity, onvoorwaardelijke liefde. Mag ik nog meer weten? Dus door die transformatie ben je krachtiger geworden. En ben je meer op onderzoek gegaan waarom je je voelt. Misschien dat je een cursus hebt gevolgd. Of misschien dat iemand jou in de gaten hield. Of jij bent zelf degene die iemand in de gaten hield. Weer met de twee van cups. Kan zijn met een spirituele connectie. Hoeft niet. Wat mag ik weten over die zeven van staven die hier ligt? Maar iemand is op onderzoek uit. Iemand heeft een plannetje. Justus, kijk, daar heb je hem al. De gerechtigheid, zie. En de vijf van munten. Wauw, ja. Wat ik voel is dat er ergens jezelf waarschijnlijk moet beschermen in een situatie. Dus er is een eind. Het kan ook zijn dat er ergens een soort van contract moest worden getekend. Of je bent op onderzoek uitgegaan. In ieder geval is het voor jou belangrijk. Want er komt ergens een balans in. Of het is de bedoeling dat je een balans vindt. Ergens in. Het kan met een connectie zijn. Hier heb je de gematigheid. Dus dat is wel echt een balans. Iets matigen. Maar ook geduld hebben in een situatie. En dat kan dus echt met het gerecht te maken hebben. Waarin jij misschien teleurgesteld bent geweest. En je daardoor eigenlijk een beetje hebt afgesloten. En jezelf eigenlijk opnieuw moest hervinden of zo. In die trant. Weer opnieuw eigenlijk jezelf moet ontdekken. En jezelf nurturen, hoeft niet, kan wel. In ieder geval zie ik langzaam en gestaad, kom jij uit die treurnis. Nadat er een soort van uitspraak wordt gedaan. Wat mag ik weten over die koning, of die ridder van munten? Die stabiele persoon die eigenlijk alles voor elkaar heeft. Die bedenkt een goed plan, want die doet niet iets zomaar. Dus het kan zijn dat jij een plannetje aan het bedenken bent, wat ik al zei. Om dus eigenlijk... Ja, financieel onafhankelijk. Ja, zie rust. Kan zijn dat je ook rust nodig hebt van een situatie. Je hebt iemand nog wel in je hart. Of het is belangrijk om je hart te beschermen. Maar rust is nodig voor jou. Zodat jij langzaam eigenlijk weer je weg kan vervolgen.
Kan ook zijn dat iemand anders, ja, een koning van cups, ja, zie, zelfliefde. Dus kan ook zijn dat er iemand op je pad komt die, waar jij rust in hebt gehad. Die dus eigenlijk zich weer gaat openen, maar langzaam en gestaagd eigenlijk naar je toe komt. Maar wat ik wel zie, het kan zijn dat je die persoon al in je hart hebt. Dus dat er iemand is die je al kent. Wat mag ik weten over die meerdere opties, die zeven van bekers? Maar toch zie ik dat iemand raakt wel en iets aan. Dus, en dan zie ik hier nog dat trapje, en dan zie ik hier een slang, en dan zie ik nog een vleermuis, en dan zie ik emoties stromen. Maar iemand twijfelt en dan zie ik die twee van bekers, dus samen de negen. De negen van pentakels, onafhankelijk. Dus het kan zijn dat iemand onafhankelijk is, was. Zich gaat openen of je kiest ervoor om een single door het leven te gaan. Dat kan voor iedereen. Communicatie, oké. Wat ik voel is dat iemand heel lang heeft getwijfeld om te communiceren. Misschien dat iemand meerdere opties had, meerdere energieën of meerdere gewoon dingen aan zijn of haar hoofd. Een single wilde zijn. Maar wat ik zie dat er snelle movement komt met een persoon die waarschijnlijk eerst aan het twijfelen was en zijn of haar hart had gesloten. Kan ook misschien deze vuurenergie zijn, wie weet. En ik zie hier ook nog een koning van bekers. Dus misschien ben je aan het daten of is er iets? Heb je meerdere opties? Wat mag ik weten over die twee van bekers? Want de twee van bekers staat wel voor een samenkomen. Acht van cups, oké. Acht van cups staat vaak voor emotioneel ergens vandaan gaan. Wat niet met die markt gaf. Wat ik al zei, het kan zijn dat je van deze persoon wegloopt, die dus wel het vuurtje nog heeft, maar dat jij zoiets hebt van dat dient niet meer. En op weg eigenlijk naar het licht, naar die twee van cups. Of het is een persoon die dat doet, die dus eerst in twijfel was, weer gaat communiceren en wegloopt van iets wat niet meer dient. En de koning van zwaarden, ik heb hier een koppel, oké, de koning en de koningin van zwaarden. Dus het kan zijn dat iemand dit gaat communiceren. Dit is wel iemand die intellectueel is. Dus meer met woorden. Net als de koning van munten. Maar wel scherp van tong. Is heel wijs. Dus iemand die advies, ja, die advies kan geven. Dat geen doekjes omwint. Dus het kan zijn dat je bepaald advies krijgt van iemand. Of het kan ook zijn dat iemand zich toch gaat openen. En gaat communiceren. Dat... zie de 9 van cups. Dat zei ik al. Een wisselfilm en een lover's card. Wauw. En de chariot. En een maan. Iemand gaat een geheim onthullen. Dat is wat ik zie. Iemand gaat een geheim onthullen. Ja, kijk, zie. Wauw. Iemand die eerst onzeker was, gaat een geheim onthullen. Dat de persoon dit wil. Dit kan jouw energie zijn of de persoon. Ja, de persoon heeft daar heel veel mee in zijn hoofd gezeten. En ja, heeft jou waarschijnlijk alleen maar als wish fulfillment gezien. Waarom? Mag ik nog een advies? Dus rechtvaardigheid. Dus komt ergens een geheim aan het licht. Dus wat ik zie. Ja, zie weer de 5 van zwaarden. Iemand die niet eerlijk was. Ja. Heel snelle energie. De ridder van zwaarden. Kan ook zijn dat er iemand jaloers is in je omgeving. Dus let daarop. Een emperor, een vaderfiguur. Ja. Wat ik voel dat je uit een twijfel mag komen. En daarbij eigenlijk voor jezelf mag opkomen. De 5 van bekers. Uit conflict. Er is ergens concurrentie en conflict in het kamp. Door een bepaald persoon worden opgewekt. Dus let daarop. Maar je mag meer voor jezelf opkomen is wat ik zie. Wat ik zie dat iemand dus een geheim... Er komt ergens een geheim aan het licht is wat ik voel. Dit is wat ik voor je heb, lieve stier. Mocht het resoneren, laat het me weten. Abonneer, like, deel. In ieder geval, wil je me volgen op TikTok? Ga dan naar TikTok, mocht je het hebben. Bij 1000 abonnees kan ik live en misschien zie ik je dan daar. Hoe fijn zou dat zijn? Ik wens je al wat goeds en tot snel. Doeg!